Wel, goedemorgen. Dat is van de juli de 18e. Sehr schöner Morgen. Muss man einfach ein Haut absagen. Welkom hier. Erstlich weil ich sagen, Dankeschön für all die Comments, was die mir geschickt haben. Das hilft mir noch mehr Betrogen von uns, was ich gekriegt habe. Sehr Dankeschön. Redlich sehr viel. Und ich denke, wir haben wat eerst veranderd wat ik nog kon van video merken, wie mensen kon motor spreken, oder die merken wat zijn, wat ik eenmaal niet gezien heb en hier doch heb. En van der wil ik reden van vergeven. Einige mensen hebben trouble met vergeven, en einige 300 met verjaren, en ik weet ik had het gedaan. Er was een persoon die had mijn familie eenmaal zeer veel te gedaan, eenmaal wat verdorven, als we mal wat schaften. En voor jaren heb ik immer een woord gehad en den kon ik niet vergeven. Maar dan een paar jaar terug, dan een dag valt mir dat bij. Wo ze dat geworden weer. En God had den mens gebruikt voor den plan wat God voor ons had. En nu ik terug denk, ik ben zeer dankbaar dat het dan zo geworden is als het weer. En doordat heeft God ons kunt mal zegenen. En ik kon die mensen vergeven. En wanneer die nu mal waren wat te zijn gekregen, dan wil ik hem danken daarvoor. En zo is het ook met andere mensen. Ik weet, ik had een vriend, die had een zeer grote woord over zijn wierd. Die is nu al afgereisd, die is nu im Himmel. Maar die had een grote woord over zijn wierd. En hij zei dan maar, wanneer ik die mensen eenmaal kan doodschieten, dan word ik. Emma Han, die heeft ihn kunnen vergeven, die heeft het doorheen gemerkt, maar wat je dan, wanneer einer niet vergeven kan, hij zijn familie, die moet in lijden. Hij dit man, die zegt, hij voelt niet meer in de kerk. Zijn familie wist hij dat, die moest in lijden, dat hij zo'n grote woord had. Maar dan vertel ik aan mijn dag, als de Jezus han am Kreuz genäht, ze den han tegeruit en versleeuwen en weet niet wat alles. Zij er dan am Kreuz hang, daar zegt hij nog te zijn voeder, God vergeeft die, die weet niet wat ze doen. Die vergeeft die. En zo'n hebben mensen ons vielleicht niet aangedaan, als ze Jezus hebben. En die vergeeft die. En wanneer die komen, dan kunnen we ook. En daar moeten we aan denken. Wanneer we niet vergeven, dan wordt Jezus ook niet. Dat heeft hij gezegd. En ik weet, er zijn einige mensen die zeggen bloß, weil Jana der erst denen ist das nicht leid, was die mir getan haben. Weil dort dann und dort. Wie machen die dann vergeben? Dort ist dann ab zu Jahren. Weil je wem nicht vergeben, jeder die Schuld, dort merkt und dort merkt wie ein Schwur. Und wenn je vergeben, dann dort ist verjühnt, dort die Friede haben. Und wofür soll ein Mensch vergeben? Jesus, seine Jünger, die freuen Jesus. Wofür soll wir die Nächsten vergeben? En dan eenmaal, oder 5-mal, oder 10-mal. En dan zegt Jezus 7-mal 70, mal 70. En dat meint zoveel, du hast kein Nummer nicht, wofür wir Menschen sollen vergeben. Ich weiß das erst nicht leicht. Einige möchten vielleicht denken, du weißt nicht, was der Mensch mir hat getan, oder was mir das muss sein. Wir selbst kennen das nicht. Und Gott kann das. Wenn wir Gott dafür beten, dann dat die ons wat helpen, die worden ons helpen vergeven. Ik weet, er zijn mensen die zijn afschuldig en die moeten vielleicht am Gefängnis zitten, afschuldig, oder wat immer du kan zijn. Vielleicht er is wat arm geworden, aber Gott heeft een plan. Wenn wir uns aber an verloren eine Kraft verlieren, dann geht das. Und immer han hier von Strukland, Manitoba. Ich wünsche Ihnen einen sehr schönen Tag. Wir haben hier eine wunderschöne Sonnenschein. Vielleicht kann ich noch ein bisschen sein. Wir haben hier ein bisschen Kirchen, ich habe ein bisschen Placken, vielleicht habe ich ein bisschen Mauskerken. Aber immer haben, Dankeschön für all Ihre Comments. Dankeschön für Horchen. Mich interessiert das immer sehr. Und ich hoffe, ich kann noch immer weiter was sagen oder finden, was Sie interessiert und Freude bringt. Und lass mich weiten. Und Dankeschön, dass Sie haben. Vielmal Dankeschön. Hier von Strukland, Manitoba.